Gaat maar om één ding, hè? Jij weet het, hè? Ja. Waar staan we in mei na 34 wedstrijden? Ja, want na weken van voorbereiding... Een voorbereiding zegt nooit niks, heb ik altijd gezegd. ...gaat het voetbalseizoen nu echt beginnen. Vrijdagavond gaat de bal weer rollen. Ja, nu gaat het om het echt hier. Met verrassende versterkingen op de Limburgse velden. Fortuna haalde een Indonesiër met 4 miljoen volgers. Mensen barsten in huilen uit als ze je zien. Compleet andere wereld vergeleken met Nederland. Hier loopt gewoon rustig door de straat, niemand die maar lastig valt. MVV shopte in Venlo door daar Tijmen Verheijen weg te halen. Tijd om een frisse wind en een nieuwe stap te maken. Ja. En Roda haalde een spits met een prachtige naam. Jack Cooper Love. It's always the first joke when I come to a club, so it's nice. It's a good icebreaker. Zeker de bijzonderste, maar voor mij is het gewoon Jack. Aldus de enige nieuwe trainer in Limburg, Roda-coach Kevin van Dessel. Hij debuteert. Ja, gezond nerveus noemen ze dat. Ja. Zijn VVV-collega John Lammers hoopt ondertussen dat Tim Braam niet nog door een eredivisieclub wordt weggeplukt. Als het niet zo is, vind ik het ook helemaal niet erg om hier nog een jaar te vlammen. En dat terwijl Brian Smeets nog zoekt naar de uitgang in de Geuselt. De kans lijkt eerder dat ik wegga dan dat ik blijf. En zo heeft iedereen ambities. Ja, minstens play-offs te halen. Die ambitie moet er altijd zijn. Of het realistisch is, dat moet nog blijken. Promoveren uiteindelijk en hoe dat gebeurt, dat maakt niet zoveel uit. Denk ik ook dat we zeker klaar zijn voor Go Ahead. Go Ahead thuis dus voor Fortuna. Verder vrijdag in de KKD, de Graafschap VVV en Toppos MVV. Zondag nog Helmond Sport Roda. Allemaal live te volgen via L1 Radio.